Wat was de eerste vraag die we je stelde? Beschrijf het technology portfolio aan het begin van de case. En om dat te kunnen doen moet je twee subvragen beantwoorden, namelijk wat is de stand van die technologieën en hoe zit dat bundels hebben in huis. Waarom stel ik deze vraag? Waarom is het een interessante vraag om een antwoord op te hebben? Misschien wat zou in de markt zouden. Waarvan ze zijn begonnen, wat het begin was. Wat kun je uit portfolio management halen? Dat is een van de belangrijke elementen van dat je, als je portfolio gemaakt hebt, dat je dan weet. Of je product wel geschikt is voor de markt of niet. Ja, ook. Stel je voor, ik heb een fantastisch gebalanceerde portfolio. Kan niet beter. Of ik heb een portfolio die totaal ongebalanceerd is, alle producten zijn oud. Wat je eruit haalt, is de noodzaak. Noodzaak voor innovatie. Is de nood hoog, of is er nog geen nood? Ja? Dus deze vraag stel ik je, want ik ga wel weten of je inziet hoe hoog de nood was bij Philips. Laten we even kijken naar, antwoord ik al, de nood was extreem hoog natuurlijk. Vandaar dat het een mooie case is. Uiteindelijk gaan we toewerken naar het model met die technologieportfolio. Hè? Met die, dat je hier de tijd ziet en hier de potentie. Om dat te kunnen doen moet je eerst kijken naar welke technologieën zijn er in huis. Wat had Philips op dat moment allemaal in huis? Wat hadden ze allemaal? Gloeilampen. Ze hadden gloeilampen. Compacte cassette. Ze hadden TL-buizen. X-ray. Ze hadden dus buizen voor de medische wereld, X-ray. Wat nog meer? Spa-lampen. Spa. LED nog? Een LED hadden ze een heel klein beetje. Oké. Okay. Dus hoe oud is de gloeilamp? Heb je enig idee? 70, 60. Ik denk nog wel oud. Edison heeft op een gegeven moment een lamp. 300. Ja, oké. Okay. Nou, niet 300 is dus ook overdreven, maar ja. Echt wel heel oud. Die is ouder dan de meeste TBK-docenten. Nou, dat is heel oud. Hij is de jongste. Heel oud. De TL-buis, hoe oud is die? Zo oud. Ook heel oud. Ook heel oud. Ja? Ook heel oud. Alles staat zo oud. Maar minder oud. Maar iets minder dan deze. Ja. Die X-ray-lamp zal nog iets minder zijn. Die spaarlamp. Die zal nog iets jonger zijn, denk ik. Ja. Wat zijn nou, als je kijkt naar de naar het model van die technologie bundels, hè? Dat is een modelletje in het boek. Een beetje vaag. Hier zie je core technologies. En daar komen dan producten uit van de technologie bundels. Zo. Hoe vullen we dit model in en wat zit er eigenlijk allemaal in? Waarom is het model interessant? Dus dan zie je waar je producten staan. Wat staat waar en waarom? En waarom is het interessant? Ja, dat is de 132. Dit is die technologie bundel, hè? Dit is de technologie bundel. Wat staat in deze drie of vier vlakken? Technologie. Bundels van technologie. Dus een TL-buis, de gloeilamp, de spaarlamp en de X-lamp. Wat zit hieronder? Alle technologie.
technologie. Alle technologie die je voor nodig hebt. Heb je enig idee van de technologie er eigenlijk in een lamp zit? Waar bestaat een lamp eigenlijk uit? Gloeidraadjes. Ja, een gloeidraad van? Glas. Van, wat voor gloeidraad dat is dat? Van wolfraam. Dus we hebben... Bij TL is dat snel anders. Ja, rustig aan. Dus we zijn als Philips... Laten we even zeggen dat wij... Dames. Laten we even zeggen dat wij Philips zijn. Dan hebben wij dus verstand van dunne draadjes. Ja. Dus we hebben allemaal apparatuur in onze organisatie die dunne draadjes kunnen maken. Die hebben we nodig voor de gloeilamp. Wat hebben we nog meer die hier allemaal aan bundels in zitten? Glas. We hebben verstand van dun glas maken. Ja? Wat nog meer? Fittingen. We hebben verstand van fittingen. Fitting is met een V of een F? F. Het zal een Engels woord zijn. We hebben gastechnologie in huis, we weten iets over gas. Wat voor gassen zitten er in de verschillende lampen die we hebben? Halogeen. En we hebben? Spaarlamp. Zit ook nog gas in. En we hebben zelfs sommige, misschien hebben ze zelfs wel xenontechnologie, dus xenongas hebben ze in huis. Dus we weten iets over glas en we weten iets over gas. Overigens ook de halogeenlampen. Wat moeten we daarvan weten als we in huis hebben? Wat is typerend aan een halogeenlamp? Ja, super warm wordt die. En hoeveel volt draait die? 12. Dus we hebben verstand van? Elektriciteit. Ja. Het is wel zo. Ja, meneer. We kunnen geen apps hebben. Van zwakstroom. Ja? Transformatoren. Wat hebben we nog meer? We zitten toch in een TL-buis? De gasontladingslamp is dat. Dus we weten iets over kathodes en anodes. Ja, weet je nog? Natuurkunde, HAVO. En we weten iets over relais en we weten iets over condensatoren en starters. Ja? Dit hebben we allemaal in huis. Hoeveel van deze technologieën komen hier voor? Nou, in de TL-buis komt in ieder geval een stuk over glas en gas voor. Er komt iets voor over de draad. In de gloeilamp weten we iets over glas en gas in de fitting. Dit is ook weer glas en gas en fitting. En dit is, de X-ray-lamp is ook een speciale gas en ook weer over fittingen en condensatoren. Waarom stel ik je deze vraag? Hoe oud zijn deze technologieën nou eigenlijk? Ouder. Nog ouder! Dit is allemaal totaal oude meuk. Ja? Dus hoe staat het portfolio ervoor van die toko? Beroerd. Uiteindelijk komen we naar de oplossing, namelijk de LED-lamp. Ja, dus maak hier even LED van zo. Wat kunnen we nou uit deze bundel gebruiken hiervoor? Glas. Fitting. De fitting kunnen we gebruiken. Glas. Het glas zie je tegenwoordig ook in. Zwakstroom. Wat zien we? Tegenwoordig heb je lampen van Philips die op een gloeilamp lijken, maar waar een halogeen dingetje in zit. Ja. Wat zien we daar gebruiken? Ja. De trafo zit in de fitting. We hebben een mini-transformator in het fittingje gemaakt. En hebben ze vervolgens een halogeenlamp gemaakt met een glasdingetje eromheen. Ja? Dus wat heeft Philips dus gedaan? Ze maken nieuwe producten op basis van de technologieën die ze hier in huis hebben. En die bundelen tot een nieuw product. Dit is technologiemanagement. Zorg dat je dingen die je in je organisatie hebt al kunt gebruiken. Als je die case zo kijkt, dit is wat er gebeurd is. We hebben alle technologieën hebben we al in huis. En vervolgens gaan we kijken, wat hebben we nou nodig? Wat moeten we ontwikkelen om daar te komen? Nou, wat zijn dan nieuwe technologieën die ze ontwikkeld hebben? Nou, LED in ieder geval. Mini-transformator. Om erin te plaatsen. En dat soort typische dingetjes hebben ze ontwikkeld. Nou, LED, dat is ook al een tijdje in huis.
Ja, LED hadden ze wel in huis, maar nog niet echt een product van gemaakt, hè? Wie zei dat eigenlijk? Ja. Die kleine... Al die signaaldingetjes, ja. Die dashboards, die auto's, dat is ook LED. Allemaal LED, klopt. Ja, LED is ook helemaal niet zo nieuw, klopt. Oh, wow, is dat wel LED? Zeker een LED-bedrijf? Nee. Is het zeker in de LED? Zie het al. Als je kijkt naar de mate van innovatie, het modelletje zit zo, er staat dan zo. Het is geen business innovatie, het is geen industrie innovatie, het is geen... Voor een deel is het bundel innovatie, maar het is eigenlijk de hele kern van de organisatie moest om. Dus hoe groot is was het probleem? Enorm. Hoe groot is de omslag geweest van de toko? Enorm. Enorm. Dus waarom gebruik je dit modelletje? Wat is nou de functie geweest om hier over na te denken? Om de mate van innovatie, om je een gevoel te geven van hoe groot is de omslag geweest in de toko? Nou, die is dus gewoon enorm geweest. Maar als je de antwoord op de vraag moet geven, welke bundels van technologieën ken je? Ja. Wat moet je als antwoord geven dan? Als wat we net hebben. Dan zeg je, ik herken een bundel als er zijn de spaarlamp, en hier zie je een bundel van technologie, de TL-buis, en die bestaat uit onderliggende technologieën, namelijk deze. Dat herken ik. Wat zei de. Het kan maar zo zijn dat je een case. Dat je een case krijgt voor de dame, waar het ook in voorkomt. Dat een organisatie een enorme transformatie gemaakt heeft door het aankopen en het verkopen van bepaalde onderdelen. En nou, wat je dus kunt doen op dat moment is in je voorbereiding ook, als je de dame gaat oefenen, is dit soort vragen stellen over die case. Wat was de volgende vraag? Welke technologie heeft u op zijn portfolio in welke levensfase? Ja, die hebben we nu behandeld. Maar ja, dat is een subvraag. We kunnen natuurlijk nog even die... Beschadigde technologie ontwikkeling die Philips heeft doorgemaakt aan de hand van de Gier 4.6. Ja, wat is 4.6? En de entries. Volgens... Dus figuur 6, wat is dat? Wat zegt dat en waarom? Eén vraag over het andere model net. Je had ze net zo neergezet. Ja. Dus je had vloeiland, TL, spaarland. En daaronder die grote, daar dan het nieuwe product in wat ze gaan creëren? Of? Ja, je hebt dus de bundel, de basistechnologieën die eronder zitten. He, dus de maar in die grote kan dan toch de halogeenlamp komen te staan in een... Ik denk die halogeenlamp lijkt ook een bundel van technologieën. Is die niet dan ontstaan vanuit de gloeilamp en de spaarlamp bij elkaar? Zou kunnen. Maar komt die dan in dit grote geheel daaronder? Ja, hij komt voort. Goeie vraag. Ik zou hem, als ik... Goed, ik heb ook niet erbij zitten in Bach. Je hebt hier allemaal basistechnologieën, generieke technologieën, die deel zijn van die halogeenlamp. Dus die gastechnologie die je weet. En dat dingetje, dan maak je dus weer een nieuwe bundel voor de halogeenlamp. En een deel van deze dingen, die komt natuurlijk ook voor hier. En wat jij ook al zei, hier zit overlap tussen datgene wat je gebruikt. Ja, okay. En hier ook. Ja, dus in die grote, daar staan jouw dingen die je gebruikt. Hier staan de basiselementen in. Oké, niet een nieuw product. Nee, die bundel, een product is een bundel. Ja. Ieder product is eigenlijk altijd samengesteld uit alle componenten. Ja? Goeie vraag. Wat zegt dit figuur? Waarom is het figuur van belang? Om laten, eerst kijken naar de technologieën en hoe je eraan komt. Ja. En dan ga je omhoog en dan ga je kijken naar wat voor producten je of koopt of zelf ontwikkelt. Ja. Dus dit is de geldkant en dit is de kant van de kennis. Of hoe je eraan komt. Ja. En de mate waarin je dit naar die kant kunt brengen, geeft natuurlijk aan hoe goed je al kunt innoveren en hoe goed je bezig bent met efficiënt met kennisontwikkeling bezig bent. Dan hebben we nog deze assen, hè, dus deze kant zo. Wat zegt dit eigenlijk?
Extern of intern. Extern of intern, precies. Hoe zag Philips eruit aan het begin van de case? We waren met cash cow. Ja. Ze opereren in een volwassen, een langzaam groeiende oligopoliemarkt. Als je het toepast dit figuur, Ashwin, wat zie je dan? Nou, dat cash cow dus verdiende wel veel geld, maar weinig van de kennis. Ja, dus hadden ze veel externe licenties van dingen? Nee. Hadden ze veel overnames van nieuwe kennis? Nee. Hadden ze plangerichte innovatie? Nee. Hadden ze veel R&D budget op dat moment? Nee. Productontwikkeling? Nee. Dus wat deden ze? Hadden ze producten die ze verkochten aan andere partijen en licenties? Nee. Ook niet? Ze hebben niks. Hadden ze, het enige wat ze eigenlijk deden is... Als die kasseer op bestaan en is een beetje PO'en. Ja. Dus een dat beetje optimaliseren wat we hebben. Zie je hoe goed het gaat meneer? Proces. Procesinnovatie. Ja? Dus hoe ziet Philips eruit aan het eind van de case? Wat doen ze? Hoe is het Philips? Ze sowieso meer geld insteken. Wat doen ze hier aan de onderkant? Meer R&D. Wat doen ze nog meer? De klant staat centraal. Dus ze zijn hiermee bezig. En aan kennis hebben ze ook een aantal keren externe kennis ingekocht. Dus ze zitten ook hier een beetje. Dat hebben ze allemaal weten om te zetten. Dat hebben ze ermee gedaan. Je kan dus veel meer geld genereren op het moment dat je die onderste balk eigenlijk allemaal doet ofzo. Nee, want je kunt wel heel veel dingen gaan inkopen, maar als je er geen geld van maakt, dan ben je er nog niet. Dan sowieso productinnovatie. Dus je moet wel producten gaan innoveren, wil je je geld mee maken. En dit is de kant van de ontwikkeling van de organisatie, dit is de kant van het geld. Ja. Dus ze hebben veel productinnovatie gedaan. Steeds ook wel procesinnovatie. Ook wel procesinnovatie. En aan die kant hebben ze hier ook iets mee gedaan. Haal je iets uit de case daarover? Een heel klein beetje namelijk. Als je het intern bekijkt. Ze houden toch van die sessies? Ze geven ook kennis aan andere. Als ze een product bedacht hebben, gaan ze naar een andere business unit overplaatsen. Dus ze zijn een beetje deze kant ook op aan gaan. Als je iets bedacht hebt, gaat het naar een andere business unit toe. Nou, dit is een enorme omzwaai in de organisatie. Dat kun je alleen maar doen als deze kant goed connected zijn met elkaar. Wat heb je daarvoor nodig? Dat je wilt leren in je organisatie. Dat je organisatie openstelt en dat je de kennis die ontwikkeld wordt ook kunt verdelen over de mensen in die organisatie. Je voorstellen dat een klant komt met een klacht. Een klant komt met nieuwe ideeën en klachten. En die bereiken nooit de productmanagers, die bereiken nooit de serverafdeling of het productieproces. Ja, dan stagneert het hier. Dan maak je er ook niks van. Dus je moet in je organisatie, moet je de hele boel ook zo omgooien dat je ook luistert naar wat hier ontwikkeld wordt. En niet alleen maar bezig bent met het optimaliseren of met productinnovatie. Nee, je moet luisteren, je moet echt die kanten moeten met elkaar verbonden zijn. Dat noem je absorptive capacity. De mogelijkheid in je organisatie dat je mensen laat leren, dat je bezig bent met het verspreiden van kennis. Ja, als er een keer een klacht komt van een klant, dat je die e-mail ook doorstuurt naar andere mensen. Van joh, doe hier iets mee. Dat soort dingen. Oké, volgende. In het kader van tijd even de laatste vraag. Wat was de laatste? Technologie en strategie van Philips. Ja, welke technologieën en strategieën zijn er? Technology entry strategies in ieder geval. Ik
Drie stuks, ja. Welke entry strategy? Early mid strategy. Ja. En de mid late. De vroege instapstrategie. De middenlaatste strategie en de laatste strategie. Wat heeft Philips gedaan, naar jouw idee? Zijn ze vroeg ingestapt of zijn ze niet zo vroeg ingestapt? In de nieuwe technologie, namelijk de ledlampen en de kantgerichte verlichting. Volgens mij zijn ze niet vroeg ingestapt. Ik denk dat ze redelijk vroeg ingestapt zijn. Ja. Dat is toch ook waarom ze nu marktleider zijn? En dat is waarom ze dus nu ook marktleider zijn. Dat waren ook de drie te laat. Vroeg, dus dit is de trend. Vroeg, middel laat, laat. Ja. Ja. Oké. Ik zal deze ook weer online plaatsen. Dankjewel.